Zeeuws-Vlaamse horeca smeekt om versoepelingen van de coronamaatregelen. Het is 8 februari, dit is Zeeland Nu. Een noodkreet van de horeca richting het kabinet. Leerlingen mogen eindelijk weer naar school. En schaatsen kan eind deze week, maar mag het ook? Goedenavond. Alleen een snelle verlichting van de coronamaatregelen kan de horeca in West-Zeeuws-Vlaanderen nog redden. Als die er niet komt, dan gaan er ondernemers kopje onder. In een noodkreet aan Den Haag pleit een groep horeca-ondernemers voor een gedeeltelijke openstelling, net zoals bij de winkels. Perspectief, ik kan het woord niet meer horen, want er is geen perspectief. Steeds maar vooruitschuiven. En ik begrijp dat het heel moeilijk is. Niemand heeft corona bedacht. Niemand die wil ziek worden aan corona. En de zorg is super belangrijk. Maar er zal een moment komen dat het kabinet een besluit gaat moeten nemen van we gaan de economie nu meer vrijlaten. Want anders dan gaan er hele vervelende dingen gebeuren. Een echte noodkreet hier uit Zeeuws-Vlaanderen, uit Oostburg. Niet alleen voor de regio, maar voor heel Zeeland. Want, zeggen ze, dit kan zo niet veel langer duren. Zaken gaan op de fles en blijven dicht. Neem Frank Buijsen, eigenaar van partycentrum Mauritshof in IJsendijken. Zijn agenda voor heel dit jaar is leeg. Bruiloften die voor dit jaar grotendeels geboekt stonden, die zijn doorgeschoven naar volgend jaar. Nieuwe aanmeldingen komen ook voor volgend jaar. Maar ja, goed, dan zitten we dus al in 2022. En ik begrijp het ook wel, maar moest ik in hun situatie staan, zou ik dat ook zo doen. Ik zou ook denken van, nou weet je, voor het zekere nemen we het jaar 2022. Maar ja, voor ons als onderneming moeten we dan eigenlijk zogezegd nog een jaar gaan overbruggen. En ja, de steun die gegeven wordt is allesbehalve toereikend. Ook in Den Haag zijn ze zich bewust van de problemen. Het kabinet denkt op dit moment na over hoe ze een aantal sectoren een beetje kunnen helpen. Als je hardop gaat filosoferen, dat is altijd gevaarlijk in een tv-programma. Dan zou je kunnen zeggen, doe nou niet en de cafés en de restaurants, maar kijk nou eerst naar restaurants. En kijk nou bij restaurants, als er weer iets kan, in combinatie met ook kappers weer een beetje open en winkels weer een beetje open. Of je dan bijvoorbeeld kunt zeggen, niet alle tafeltjes, maar een beperkt aantal tafeltjes. Maar wacht er niet te lang mee, zeggen ze hier in Oostburg. Hier zullen er gewoon natuurlijk zaken leegkomen. Horeca, retail. En dan heb je met de leefbaarheid te maken. Daar komen mensen op straat, want die verliezen hun baan. Ja, dat moeten we niet willen. En ik weet het is heel erg moeilijk, ook voor die keuzes te maken. Maar het is echt een noodoproep. Alsjeblieft, zorg dat wij verantwoord eerder open kunnen dan nu gepland is. Even leek het er nog op dat het winterweer roet in het eten zou gooien. Maar zo goed als alle Zeeuwse basisscholen gingen vanochtend gewoon open. En na bijna 8 weken keek iedereen daar enorm naar uit. Vanmorgen iets over 8 in de snijdende kou strooit Ronald de Hollander, directeur van de Prins Willem van Oranje school in Terneuzen, zand op het spekgladde schoolplein. Want over een paar minuten komen er bijna 400 leerlingen weer naar school. De directeur is er bijna 100% zeker van dat de kinderen elkaar niet zullen besmetten. Ik kon vanmorgen zien dat de klassen keurig in rijtjes op het plein staan. Ze komen in rijtjes naar binnen, ze gaan weer in rijtjes naar buiten. Ze worden niet met elkaar gemengd, dus de klassen worden helemaal apart gehouden. Kinderen hebben er zin in na bijna 8 weken thuis zitten en online les krijgen. Omdat ik dan weer al mijn vrienden kan zien en ik kan nu wel weer gewoon helemaal les krijgen, niet half. Online werk, vond je dat leuk? De eerste week wel, maar daarna had ik echt geen motivatie meer voor niks. Vond ik het echt saai. Maar de juf is ook blij dat de kinderen weer gewoon in de klas zitten. Heerlijk. Ja, ik heb ze echt gemist. Ik ben heel blij dat ik eindelijk weer in een klas zit waar alle kinderen zitten. Want wat heb je specifiek gemist? Wat heb je het ergst gemist? Dit, wat ik waarschijnlijk aan het einde van de dag gewoon weer een beetje beu ben misschien. 1 basisschool ging vandaag niet open. Basisschool Sint-Antonius in Oud-Vossemeer opent woensdag de deuren. Zeeuwse huisartsen krijgen als eerste van Nederland doses van het coronavaccin van AstraZeneca. Ze gaan er mensen van 63 en 64 jaar mee inenten. Huisartsenpraktijken kunnen het vaccin vanaf morgen bestellen en krijgen het dan een paar dagen later binnen. Wanneer de eerste prik daadwerkelijk wordt gezet is nog niet bekend. Oud-atlete en oud-Olympiër Els vader is overleden.
De in Vlissingen geboren sprinter deed in de jaren 80 3 keer mee aan de Olympische Spelen en behoorde in die jaren tot de topsprinters van Nederland. Bijna 40 jaar was ze ook recordhouder op de 200 meter indoor. Haar tijd werd pas dit jaar verbeterd door Lieke Klaver. Els vader was al geruime tijd ziek. Ze is 61 jaar geworden. Na 3 weken van stijging is er nu een flinke daling te zien in het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen. Van 34 naar 23. De daling komt grotendeels voor rekening van Zorgzaam in Terneuzen. Daar daalde het aantal Zeeuwse coronapatiënten van 11 naar 4. Ook in het ADZ in Goes daalde het aantal Zeeuwse patiënten. Daar ging het van 23 naar 19. Ook vandaag waren er nog de nodige problemen op het spoor. De NS kampt nog steeds met vastgevroren wissels. Het spoorbedrijf raadt vanwege de onzekerheid treinreizen af en als het een noodzakelijke reis is om vlak voor vertrek de reisplanner te raadplegen. Door de gladheid zijn vanmorgen op verschillende plekken auto's van de weg gegleden. Bij Burghaamstede en hier bij Leeuwendorp gleden in totaal 3 auto's van de weg met alleen materiële schade als gevolg. Bij Oud-Vossemeer belandde een auto in het water. Om slippen te voorkomen heeft rijinstructeur Erik Berrevoets tips. Snelheid aanpassen, probeer gedoseerd af te remmen. En een heel belangrijke is, blijf kijken waar je naartoe wilt. Want die kant sturen wij ook. En dat is heel belangrijk. Mensen zijn er niet op voorbereid dat er iets gaat gebeuren. En een slip komt altijd onverwachts. En dan raken mensen in paniek, want dan weten ze niet meer wat men moet doen. Veel sturen, geen zin. Rustig blijven, afremmen. En ijsverenigingen staan voor een lastig dilemma. De ijsbanen kunnen mogelijk later deze week open. Maar door de coronamaatregelen is het nog maar de vraag of dat wel lukt. De coronamaatregelen die zijn nog een beetje lastig. Is het allemaal wel uit te voeren? Kunnen we dat allemaal wel regelen? We hebben misschien wel van de gemeente dranghekkers nodig. Daar komt nog zoveel bij. Het is dus mogelijk dat schaatsbanen die gereed zijn voor gebruik niet open gaan. En dat is pijnlijk. Dan denk ik dat ik even 3 weken, misschien nog wel langer, dat ik eventjes onderduik. Want dat zou ik niet tegen kunnen. Dat zou ik echt verschrikkelijk vinden. Op onze site vind je een overzicht van alle schaatsbanen in de provincie waar de komende dagen geschaatst kan worden. Het is inmiddels alweer een jaar geleden dat de eerste Zeeuw met corona te maken kreeg. Henry Blok uit Oost-Soeburg en zijn gezin waren op familiebezoek in Wuhan, in China, toen de epidemie daar uitbrak. Met als gevolg een langer verblijf in China en strenge quarantaine bij thuiskomst in Nederland. Inmiddels is bezoek, met mate natuurlijk, weer welkom. Hallo, wees welkom. Na hun landing op vliegbasis Eindhoven was er geen moment rust meer voor de familie Blok. Kranten en televisieprogramma's bleven maar bellen. In het begin was het een gekke huis, want ik kwam terug en toen wilden ze ook aan de voorkant van mijn huis gaan filmen. Dit is dus mijn verzameling. Laatste interview met de PZC, hier in het AD, ook pagina 3, dus kijk. Begin vorig jaar, toen Henry met zijn gezin nog in Wuhan zat, had hij niet gelijk door hoe ernstig de situatie daar was. Je weet niet hoe erg het wordt en je weet van tevoren niet met wat het ging worden. Bij mij werd het pas serieus toen mijn eerste interview deed. Maar ja, nu zijn er al een 100-tal slachtoffers. Dan wordt het toch wel wat spannender. En als je dan leest dat Frankrijk hun mensen terug gaat halen en Amerika gaat hun mensen terughalen, is dat toch wel bij mij in paniek. En dan ga je toch een beetje discussiëren met je vrouw. Hoe is het nu met jullie? Met ons gaat het hartstikke goed. We hebben onze leven gewoon weer opgepakt. Plus nog is dat in China heeft van onze familie en vrienden en kennissen niemand corona gehad. De eerste foto op de voorpagina van mij. Inmiddels is alle aandacht voor de familie Blok weer geluwd en gaat het leven weer zijn gewone gangetje. En hoe verder? Ja, gewoon doorgaan zoals ik nu aan het leven ben. En proberen om dat vol te houden en geen corona te krijgen. Hupsakees. Wordt dit nou ook de allerlaatste voorpagina? Ik denk het voor mij wel, ja. Ja, maar dat geeft niet.
Februari is normaal gesproken de maand waarin de nieuwe voorjaarscollectie binnenkomt. Maar geld om die nieuwe collectie te betalen hebben de meeste ondernemers in de kledingbranche niet. De winkels zijn al weken dicht en je zou het niet zeggen met deze vrieskou, maar de wintercollectie is nauwelijks verkocht. Ja, er hangen er zeker nog veel te veel. En normaal gezien als het echt koud wordt, en dat is dan toch wel december, begin januari, dan verkoop je de meeste jassen. Dit zijn hele technische jassen, dus hier wil je meer uitleg bij geven. En dan heb je de klanten vaak toch wel echt in de winkel nodig. Maar die klant die komt al 8 weken niet meer. En dus hangt een groot gedeelte van de wintercollectie er nog. Hier bij Zaman & Huls proberen ze de schade te beperken door online te verkopen. Maar dat is slechts een kleine pleister op de wonden. Branchevereniging in Retail ziet het water bij veel ondernemers aan de lippen staan. Wij voorzien eigenlijk wel, als het kabinet om welke reden dan ook de winkels dicht blijft houden, dat er een golf van faillissementen gaat komen. Het was natuurlijk al geen best jaar voor ondernemers in de kledingbranche. Maar toen half december die winkels dicht moesten, kelderde de verkoop drastisch. En ja, wat doe je dan met die wintercollectie nog steeds in je schappen hangt? En misschien nog wel belangrijker, hoe maak je geld vrij voor de voorjaarscollectie? Wat moet je hier nou mee? Ja, wat moet je hier nu mee? Je zou denken, ja, ze worden niet slecht, maar toch zit hier echt een houdbaarheidsdatum op. Waar je dus nu wel mee zit en moet ruimte gaan maken voor de voorjaarscollectie. Want die komt eraan. Proberen we nu nog een beetje tegen te houden. Omdat je meer ruimte nodig hebt en meer geld nodig hebt. Wat je had moeten maken zeg maar, in december en januari. En hebben ze dat probleem in Den Haag genoeg door? De schade die ondernemers lopen vanwege kosten en andere dingen, die worden nu ongeveer voor 5 tot 6% vergoed door de overheid. Maar het voorraadprobleem wordt er niet meer opgelost. Dus ze hebben geen geld om de nieuwe collectie te betalen. En dat wordt in Den Haag nog niet serieus genomen. Terwijl het echt om heel veel geld gaat, wat we nu heel hard hadden kunnen gebruiken om de rekeningen te kunnen betalen voor het voorjaar. De kosten blijven hetzelfde, personeelskosten, huur, vaste lasten zijn allemaal gewoon iedere maand even hoog, ongeacht of je dicht bent. Geen omzet haalt, veel omzet haalt. En ja, de laatste 2 decemberweken waren wel gewoon super belangrijk, waar je nu geen compensatie voor krijgt. Uit onderzoek van In Retail onder 1000 ondernemers blijkt dat 1/3 denkt dit niet langer dan 1 maand vol te houden. En nog eens 35% denkt dit niet langer dan 2 maanden vol te houden. Dit is niet wat je wilt. Ik ben 1,5 jaar bezig. Zoals ik zelf al zeg, ik heb nog niet heel veel vet op mijn botten. We hebben een ruime winkel van meer dan 700 vierkante meter. Waar wij maximaal 30 mensen binnenlaten. Dat moet makkelijk op een veilige manier kunnen. Ja, het voelt onrechtvaardig. Het voelt alsof hier niet het probleem zit. Ondertussen proberen ze hier creatief te zijn. Er wordt volop gecommuniceerd met de klant via social media. En er worden speciale kledingboxen opgestuurd. Want die binding met de klant blijkt nu belangrijker dan ooit te zijn. Die voordeur is nu dicht, maar die gaat dan zeer binnenkort weer open? Er mag afgehaald worden. Op zich denk ik niet dat gaat niet het grote verschil zijn. We moeten echt open mogen. Willen we terug weer een beetje omzet kunnen gaan halen. Of de schade inhalen voor zover mogelijk. Maar goed, het is al een klein mini-stapje in de goede richting. Vlissingen beleefde vandaag een eerste ijsdag in bijna 3 jaar. De laatste keer dat de temperatuur ook de hele dag niet boven het vriespunt kwam, was op 2 maart 2018. En ook in de rest van de provincie was het koud. Morgen en de dagen daarna dan zet de vorst flink door, maar dan gaat wel de zon schijnen. Blijft overdag -2 of -3 graden en 's nachts -7 tot -10. Nou, lekker binnen blijven dus en naar Omroep Zeeland kijken. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.